De geelbuikvuurpad leeft onder meer in Mergelgroeve het Rood in Margraten. Hier wordt er van alles gedaan om het hem en andere amfibieën naar de zin te maken. De vraag is of het diertje zich nog laat zien nu het op de winter aangaat. Ja, dit wilde ik eigenlijk graag even laten zien. Hier, dit kleine plasje. En is dit alles dan? Dit is bijna niks. Stelt je een beetje teleur, ja, ik denk van nou. Nee, maar dit is toch echt wel een heel mooi voorbeeld voor een ideaal plekje voor de geelbuikvuurpad. Dus als die hier de eieren afzet, dan is de kans dat die overleven heel groot. Er zitten geen predatoren in, dus geen vijanden die de larven op kunnen eten. Het water is maar zo diep, dus dat warmt heel snel op. Dan kunnen die larven zich heel snel ontwikkelen. Maar het droogt ook snel op, hè? Dat is het risico. Maar daarom is die pad is natuurlijk ook niet gek. Die zet de eieren op meerdere plekken af. En daarmee verspreidt hij als het ware het risico. En dat komt dus voor dat er plekken uitdrogen. Maar je ziet wel aan de ondergrond, die is heel waterondoorlatend. Dus als het wat regent, blijft deze gewoon heel lang water houden. Dat is een natuurlijk plasje daar. Ja, ja. Hier zou water moeten staan. Het is aangelegd, maar het ligt droog. Kinderen hebben hier dit voorjaar flink hun best gedaan. En je hebt ongetwijfeld een eigen tuin, denk ik, Robert. Ja. En ik wil eigenlijk ook, naar dank naar die kinderen, wil ik toch dat wij daar ook een beetje aan werken. Oh, dus ik denk, ik laat jou even, dan zie je ook dat het niet zo eenvoudig is, denk ik. En waar dan? Gewoon in het verlengde van het karrenspoor. Oké. En nu, zo. Nou Henk, dat is nog niet zo makkelijk. Nou, kijk, toch respect voor die kinderen die toch zo'n greppel hebben al aangelegd. Ja. Alles voor de pad, hè? Alles voor de pad. Alles voor de geelbuik vuurpad. Ja, dat had je vanmorgen natuurlijk niet verwacht, dat je dit moest doen. Nee. We zijn even weg, we komen terug en een grote is er. Ja, hier onder mijn vinger zie je een geelbuik vuurpad. Maar je ziet niks van de geelbuik, dat zul je ook wel zien. Maar je ziet wel dat hij eigenlijk super goed gecamoufleerd is. Hij valt niet op. Net een steen, hè? Als hij niet bewogen had, hadden wij hem niet gezien. Nee. Dus daarom geeft het ook wel aan dus dat als hier een vogel voorbij komt, die hem vaak niet lekker vindt trouwens, maar die ziet hem bijna niet. En het leuke van deze soort is, het is eigenlijk een zuidelijke soort, kijk hij blijft bezig, is dat hij eigenlijk heel vroeg in winterslaap gaat en pas heel laat wakker wordt. En dat geeft eigenlijk ook wel aan dat hij op de rand van zijn verspreidingsgebied zit. Ja. Hoe oud worden die? Ja, wat denk je? 2 jaar? 3 jaar? Die kunnen wel 25 jaar oud worden. 25 jaar oud? Ja. Pad gevonden, missie geslaagd. Straks gaan we zijn mooi gekleurde buik van iets dichterbij bekijken.